Het was dan wel geen storm, maar de harde wind zorgde wel voor overlast en ongemak. Het was ineens minder licht in huis vanwege het omvallen van de bomen. En ik kon de poort niet uit, dus ik moest even via de voorzijde. En verder in het nieuws vandaag. Veel vragen, weinig antwoorden bij PFAS-bijeenkomst. En advocaten willen vrijspraak griepsverdachten. Goedenavond. Omgewaaide bomen, kapotte daken en hoge waterstanden. Hoewel het officieel geen storm mag heten, leidde de harde wind wel tot overlast vandaag. En werden de waterstanden nauwlettend in de gaten gehouden door het waterschap en de Rijkswaterstaat. Met het oog op de dijken en het wel of niet sluiten van de Oosterscheldekering. En we gaan naar Mark van Dam, die staat in Vlissingen en is vandaag eigenlijk door de provincie gereisd achter de stormschade aan. Mark, wat is jouw beeld van vandaag? Er zijn zeker 100 meldingen binnengekomen van schade door de harde wind die vooral vannacht woedde. Maar inderdaad, het gaat vooral om overlast en materiële schade. Bijvoorbeeld een boom die op een huis valt, maar geen gewonden daarbij. Of grote takken op de weg. En dat is natuurlijk maar goed ook. Allemaal heel vervelend, maar niet levensbedreigend. Stormvloedkering, daar hebben we het beslisteam van Rijkswaterstaat voor. Dat is bijeen om te kijken of dat de schuiven van de kering, of dat die dicht gaan. Nou, dat lijkt niet aan de orde, want de waterstand komt niet zo hoog dat dat per se noodzakelijk is. Ja, en dan is er nog de kwestie over de dijkbewaking. Het waterschap heeft fase 1 ingesteld van de dijkbewaking. En dat betekent dat de dijken niet fysiek bewaakt worden, maar dat er wel een verhoogde waakzaamheid is. Er wordt dus extra opgelet of de dijken het allemaal goed houden, zoals de verwachting is natuurlijk. Dat is ook niet gek om het in de gaten te houden, want vannacht heeft het hier en daar flink gespookt. Door de harde wind in combinatie met hoog water kon de ferry tussen Vlissingen en Breskes vanmorgen en vanmiddag niet varen. Ook reden er enkele uren geen treinen tussen Vlissingen en Middelburg vanwege een omgewaaide boom op het spoor. Bij de Oesterdam was een duwbak losgeslagen. Sleepboten hebben het schip rond het middaguur weg kunnen slepen. In Middelburg raakte het monumentale gebouw van Scouting Lutum zwaar beschadigd. Er viel een oude boom op het pand aan het Zeisbolwerk en dat zorgde voor flinke schade. Het hardst waaide het in Wilhelminadorp. Deze rij bomen kon de windkracht 9 helaas niet aan. Ik denk een stuk of 5, 6. Toch vrij grote bomen, staan er al jaren in de polder. Het was ineens minder licht in huis vanwege het omvallen van de bomen. En ik kon de poort niet uit, dus ik moest even via de voorzijde. In Goes veroorzaakte de harde wind stormschade aan de televisietoren. Onze radio-uitzending was daardoor tijdelijk niet via de FM te beluisteren. En op de boulevard in Vlissingen, daar moest deze Duitse familie elkaar vooral heel erg goed vasthouden. Ja, Mark, tot slot, wat zijn de verwachtingen voor de komende uren? Nou, een uurtje geleden was het hier hoog water in Vlissingen. Dat betekent dus dat het water alweer aan het zakken is en het kritieke punt alweer voorbij is. In de komende uren zal ook de wind gaan afnemen. Dus ja, je mag verwachten dat het zo blijft. Geen noemenswaardige problemen en dan zouden de draaiboeken misschien wel ongebruikt weer terug de kast in kunnen. En zijn er geen grote problemen ontstaan. Mark vanuit Vlissingen, dankjewel. Provinciale staten zijn bijgepraat over de PFAS-vervuiling van de Westerschelde. Wetenschappers en ambtenaren uit Nederland en Vlaanderen probeerden met wisselend succes zoveel mogelijk vragen van statenleden te beantwoorden. Maar een antwoord op de vraag of er al onderzoek wordt gedaan naar de gevolgen van de PFAS kwam er niet. Statenleden dachten dat Rijkswaterstaat en het RIVM al waren gestart met hun onderzoeken. Maar bij de bijeenkomst gisteravond bleek dat niet het geval. Met Zeeland zijn we natuurlijk ook al langer in gesprek. Alleen heeft dat op dit moment nog niet geleid tot aanvullende meetprogramma's. En dat viel niet in goede aarde bij de aanwezige statenleden. Ik vind het heel bijzonder dat de volksvertegenwoordiging dit vanavond hier moet horen. Mij lijkt dat
dit echt wel eerder aan bod had kunnen komen. Want als een statenlid ernaar vraagt, dan kan ook een ambtenaar, een bestuurder naar vragen. En dan zou hetzelfde antwoord moeten komen. Ik hoop toch, en ik mag toch hopen, dat dit echt niet van deze avond afhankelijk was. Want ik was eigenlijk in de veronderstelling, op vragen van ons in de commissievergadering, dat RIVM aan het meten was. En nu zegt het RIVM, ja, we hebben geen opdracht gekregen. Dus dat is een van de vragen die nog wel hier binnen dit huis gesteld moet gaan worden. Werd er gemeten of werd er niet gemeten? Gedeputeerde Dick van der Velde zegt al maanden tevergeefs te vragen naar de staat van de onderzoeken. Hij was dan ook blij dat hij eindelijk antwoord kreeg op zijn vragen. Nou, dit is een antwoord op een van de vragen die we hadden, al enige tijd geleden. Het is goed dat we nu precies weten wie er waarvoor volgens die partijen voor aan de lat staan. En wij gaan ons beraden op welke manier we hier mee omgaan. En daar hoop ik dat we daar niet zo lang over hoeven te doen als wij hebben moeten wachten op het antwoord. En aangeschoven is Jan Vogel. Jan, hoe kan het nou eigenlijk dat niemand, behalve het RIVM dan toch, wist dat het onderzoek nog niet was gestart, terwijl we er toch al maanden over praten? Ja, dat is een goede vraag. In een brief in juni schreef het provinciebestuur ook al dat het RIVM en NVWA gevraagd was naar de gevolgen van PFAS voor Zeeland. Statenleden gingen er dus ook al vanuit dat het onderzoek liep. Alleen, blijkbaar wist het provinciebestuur niet dat zij dat onderzoek officieel moesten aanvragen aan het RIVM. En dus loopt het nog niet. Nee, is er überhaupt wel iets duidelijk geworden vandaag? Nou, vandaag werd de nieuwe uitstootnorm voor 3M, die fabriek bij Zwijndrecht in België waar het mee begon, bekend geworden. En de uitstootnorm PFAS is flink verlaagd. Waar ze eerst nog 5000 microgram per liter PFBS uit mochten stoten bijvoorbeeld. Een van de PFAS waar het om gaat, dat is verlaagd naar 20 microgram per liter. En PFOS, ook een gevaarlijke stof, die is verlaagd van 30 microgram per liter naar 1 microgram per liter. En die uitstoot die loopt nu tot 30 juni volgend jaar. En daarna wordt, als het goed is, die uitstoot nog meer verlaagd. Ja, een forse verlaging dus, waar iedereen vast iets van vindt. En dat gaan we ongetwijfeld volgen. Dankjewel. Alle advocaten van de 6 verdachten die terechtstaan voor de diefstal van de dagopbrengst van muziekfestival Hrieps vragen om vrijspraak. Dat blijkt nu alle advocaten aan het woord zijn geweest. De advocaten trekken de verklaringen van 2 getuigen in twijfel en vinden het overige bewijs te mager. Tegen 5 verdachten eist het OM celstraffen tot 5 jaar en voor een 6e verdachte wordt om vrijspraak gevraagd. De rechtbank doet op 24 november uitspraak. Het aantal 50-plussers in Zeeland met een werkloosheidsuitkering stijgt. Dat blijkt uit cijfers van het UWV. Het percentage was in september vorig jaar 45% en vorige maand was dat 52%. Volgens het UWV hebben 50-plussers minder kansen om aan het werk te komen. De meeste werkzoekende 50-plussers zoeken een baan als administratief medewerker of als hulpkracht in de bouw of industrie. En op vakantiepark Marina Beach in Hoek is opnieuw gecontroleerd op illegale bewoning. Bij die controle bleken meerdere arbeidsmigranten te wonen op het park en was er sprake van brandonveilige situaties. De controle van gisteren was een vervolgcontrole op die van begin juli. Tijdens die controle werden er ook arbeidsmigranten aangetroffen en werden 32 permanente bewoners gesommeerd het park te verlaten, omdat permanente bewoning niet is toegestaan. Maar na ophef in de gemeenteraad kregen de bewoners 3 maanden uitstel. Na jaren FC Twente is voetballer Godfried Roemeratu uit Ossoeburg nu neergestreken in Tilburg. Bij Willem II wil de 22-jarige middenvelder vaker op het veld staan. Na 2 seizoenen in de eredivisie te hebben gespeeld voor FC Twente, was Godfried Roemeratu in Enschede dit jaar niet meer verzekerd van een basisplaats. Willem II toonde interesse en huurt hem nu dit hele seizoen. Toen ik hier kwam merkte ik al snel dat het gewoon een leuke groep is. Een leuke staf. Iedereen hier eigenlijk heel vriendelijk. En ik voelde me al snel op mijn gemak. Ja. Nog een voordeel. Tilburg is een stuk dichter bij Zeeland en dat is een groot pluspunt voor de familieman Roemeratu. Ja, ik ben wel vaker te vinden in Zeeland als toen ik bij Twente speelde. Ik ga vaak gewoon naar familie, voetbal kijken van mijn broers. En ik heb 2 kleine neefjes, 2 kleine nichtjes. Dus daar ben ik dan graag. Zijn broers Milton en Renzo spelen al lang in het Zeeuwse amateurvoetbal. En voorzien de jongste Roemeratu vaak van advies. Vaak na een wedstrijd zeggen ze wel wat ik beter kan vooral. Wat ik beter moet doen. En wat doe je met hun advies? Eén oor in, ander oor. Nee, ik luister er wel naar. Ik probeer ook wel gewoon een beetje te kijken wat ik ermee kan doen. En als ik er iets mee kan doen, dan doe ik het graag. Net als bij FC Twente heeft Roemeratu ook in Tilburg goede concurrenten voor zijn plek op het middenveld. En daarom speelde hij tot nu toe nog niet op zijn eigen positie.
Ik vind dat niet moeilijk, weet je, dat hoort erbij. Ik weet ook dat ik weet dat ik niet de enige ben die daar kan voetballen. Maar tot nu toe heb ik, wanneer ik fit was, heb ik gewoon mijn minuten gekregen. Of het nou rechtsback was of op 10 of links of rechts. Ja. Ik probeer gewoon elke minuut te pakken die ik kan pakken. En ja, wat ik zeg, dan zie ik wel wat er gaat gebeuren. Komende zomer loopt zijn contract af. Belangrijk dus voor Roemeratu om een goed seizoen te draaien. Ik kan niet in de toekomst kijken, je weet nooit wat er gaat gebeuren. Dus ik had ook niet verwacht dat ik hier in Tilburg zou staan. Dus ik weet niet. Ik probeer gewoon mijn best te doen en mezelf zo goed mogelijk te laten zien. En dan ben ik benieuwd wat er gaat komen. Dus, en dan kies ik op dat moment wel wat ik ga doen. Wie sinds juli een klein plastic flesje koopt, betaalt statiegeld. De achterliggende gedachte is dat er dan minder flesjes bij het zwerfafval terechtkomen. Maar de vraag is nu, heeft het al effect? Jaarlijks worden er 18 miljoen van deze plastic flesjes verkocht in Zeeland. Voordat statiegeld werd gegeven, verdwenen er 2 miljoen hiervan in de vrije natuur. Nou, iemand die al een paar jaar het zwerfvuil hier in de omgeving van Capelle opruimt, 3 dagen per week, is Robin Valentijn. Robin, hoe vaak kom je nou nog van die petflesjes tegen in het afval? Niet veel meer, hartstikke goed. Ik zie 1, 2, Kijk, hier hebben we al een paar. Ja. 4 flesjes. Dat was echt, voor het statiegeld was dat veel meer. Als er ergens geen blikvanger staat of zo, gooi ik wel eens een plastic flesje weg. Maar meestal gooi ik ze gewoon in de prullenbak. 2 miljoen per jaar worden er in de Zeeuwse natuur weggegooid. Kun je daar iets bij voorstellen? Vind ik ongelooflijk. Dat zijn getallen waar je, als je die op een hoop zou zien, dan zou iedereen zijn rot schrikken. Ja, in de prullenbak doe ik dat altijd. Maar nooit in de vrije natuur? Nee. Nee? Als we die berg nou zouden bekijken voordat het staatsgeld was ingevoerd, hoe zou dan de verhouding zijn geweest? Net zoveel als de blikjes. Ja? Ja, dat ligt ongeveer gelijk even hoog. Nu is het echt zoveel blikjes, een paar flesjes en het was echt gelijk. Nou zitten er nu niet zoveel flesjes meer bij, maar de flesjes die je eruit haalt, wat doe je er dan mee? Die breng je gewoon naar de supermarkt als ze heel zijn, dat is belangrijk. Het logootje erop, dan breng ik ze gewoon. Maar dat is toch weer een paar euro in de week en flesjes. En dan kan ik er een bak koffie van kopen. Ja, nu als ik er dan mee in school en zegt mijn moeder, ja, nee, wel mee terugnemen, daar is het statiegeld op. Dus. En doe je dat ook? Ja, dat wel. Nou, het meest voor de hand liggend is om zo'n plastic flesje in te leveren bij de supermarkt. Hier in Vrouwenpolder heeft de eigenaar van zo'n supermarkt 36.000 euro geïnvesteerd om dat mogelijk te maken. We praten over tienduizenden zeg maar, in de week aan lege flessen. Dus niet alleen kleintjes, maar ook grote. Zeg maar. Dus dan komt de fles hier terecht? Ja, en dan? Klopt. Ja, dan, als de zak vol is, dan wordt hij daar naartoe gaat hij dicht. Dan wordt hij gelabeld. En dan gaat hij terug naar de stichting Retour, of die dan naartoe gaat. Dan worden wij onze flessen weer gecrediteerd. En normaal voor de statiegeld, hoeveel zakken hadden we dan per dag? Ja, in deze tijd had je er soms maar 1. En nu heb je er 2, 3. Ja, dat weet je, ja. Eind van de avond weet je pas echt hoeveel er is. Maar, ja, het is echt soms. Vanmorgen zijn er ook weer 4 mee teruggegaan. Dus dan heeft hij een investering gedaan, 36.000 euro. Ja, is het dat ook waard geweest? Ja, zonder meer. Ik bedoel, al statiegeld wordt nu, al plastic wordt in ieder geval ingeleverd. En dat is een enorme toename in ieder geval. Nou ja, dan werkt in ieder geval zijn vrucht af. Ja, ik denk dat het ook goed is voor het milieu. Maar Want merkt u het ook rondom de supermarkt? Nou, je ziet ze niet meer slingeren in ieder geval. Dus dat is het voordeel. Statiegeld op plastic flesjes werkt dus. De volgende stap die genomen kan worden om zwerfafval verder terug te dringen is wellicht statiegeld op blikjes. Dat het hakkie-takkie weer was vandaag is onderhand wel duidelijk, maar het leverde wel mooie plaatjes op. Komende uren wordt het droger met nog steeds kans op regen. Morgen dan neemt de buienkans weer toe met ook kans op hagel. Maar het weekend blijft vooralsnog droog en minder winderig. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een fijne avond van en tot morgen.